Als je dan zo over dat landgoed loopt, dan krijg je toch wel een heel bijzonder gevoel daarbij. Wat een geweldige natuur hier in de omgeving is. Als ik even terugkijk naar het huis zo. Hier zit Lida hier staan. Het eten wordt hier klaargemaakt. En het kacheltje staat te branden. Lida zwaait. Heel in de verte hoor je het geluid. En dan gaan we even terug. Ik ga nog eventjes een korenaar plukken. Dat doet me altijd zoveel denken aan het verleden. Dat wij met de padvinders door de velden liepen. En af en toe ook een korenaar pikten van het veld. Dat ga ik nu even doen. Hier wordt vogeltjes zo hier zo. Zo dan, hoor je dat, die vogels? Die zijn allemaal reuze benieuwd wat hier aan de hand is. Het is heel simpel. Maak even een hekje open. Kijken of dat gaat. Of het moet niet gaan, ik denk het wel. 1, 2. Goed, oké. En dan pak ik eventjes een orakora aan het veld. Dat moet kunnen. Zo. Eindeloos veld. Hartstikke mooi. Met de eigenaars ook erbij. Mooi.